Na lang wachten worden de bushouders vanaf vandaag uiteindelijk uitbetaald. We vroegen aan de heer John Mahadeusing, voorzitter van de PLO, om een reactie, maar die geeft aan op een latere tijdstip te zullen reageren, op een ander moment te zullen reageren. Wie wel gereageerd heeft, zijn de heren van de actiegroep die aangeven dat er nu daadwerkelijk wordt overgegaan tot uitbetaling. We voeren nu naar dit verslag vanuit het hoofdkantoor van de PLO, heren Fabian en Faisal. Saweduja naar hoofdkantoor van de PLO. Het is namelijk zo, wij zijn van de trekgroep en u weet het zelf, een aantal weken geleden al een aantal weken zijn we bezig om het gedaan te krijgen dat we onze achterstallige brandstofcompensatie krijgen. Gisteren is het ons bericht dat het geld over de derde kwartaal, het deel die over het derde kwartaal nog betaald moest worden, gestort is voor de PLO en het vierde kwartaal van 2019. Ze hebben dat geld al op hun rekening en vandaag zouden ze beginnen om uit te betalen. Het is ook werkelijk zo, ze hebben vandaag de mensen of de trajecten die nog hun derde kwartaal moesten krijgen en het vierde kwartaal direct vierde kwartaal nog moesten ontvangen, die hebben vandaag ontvangen. We zijn dan als trekgroep, zijn we dan hier als leider van de trekgroep, zijn we eigenlijk dan naar hier getogen om waar te nemen hoe het loopt. We hebben sinds hebben een tent gezet, dus we houden ook rekening met het COVID-19 gebeuren. Ze hebben voorzorgmaatregelen getroffen. Alles zag er heel goed uit. En de trajecten zijn werkelijk begonnen om te betalen. Kijk, als het niet goed gaat, zeggen we het. We zijn in actie gaan, wij moeten ook komen waarnemen van het is werkelijk zo. We hebben de voorzitter ook toegesproken. Hij heeft aangegeven dat het werkelijk zo is dat de gelden over het derde en vierde kwartaal betaald zijn. En dat zullen we dan verder doorspelen aan de heren die samen met ons de acties hebben gevoerd. Ja. Hoeveel maanden is er dan nog achterstallig? Dan is dan het eerste kwartaal van 2020 is dan achterstallig. Dus dus januari tot en met maart 2020 is achterstallig. En alle bushouders worden uitbetaald? Ja, ze zeggen ze gaan alle bushouders uitbetalen. Dat heeft de voorzitter hem expliciet gevraagd. Ze heeft alle gelden ontvangen. Ze zijn vandaag dus begonnen. Ze hebben de openingstijden verruimd van 9 tot 5 uur. Want meestal betalen ze uit 9 of 10 tot 1. Maar nu hebben ze het verruimd dat ze het binnen 2 weken klaar kunnen krijgen. Ze gaan nu ook op de zaterdag open, dus dat is een beetje positief. Dat is positief gesteld. En de ultimatum die jullie hadden gesteld tot zondag, ja, wat gebeurt er daarmee? De ultimatum die we gesteld om uit te betalen, komt natuurlijk te vervallen, want we hebben onze gelden gekregen. Natuurlijk is dat niet alles. We hadden ook gevraagd naar onze vergoeding tijdens de lockdownperiode. We hebben vernomen dat het ministerie daarmee nog bezig is. Die 100 en die 250 dus? Ja, dus die 100 en die 250. Het ministerie is daarmee bezig te checken hoe dat gaat lopen. En natuurlijk onze tariefsaanpassing, dat is een heel erg belangrijk punt die we zeker niet zo zullen laten liggen. En is er al gezegd of jullie mogen rijden of niet? Nee, we wachten even dat van de eerste man, de president, wachten we af wat hij vandaag tot en met zondag zal beslissen over de lockdownperiode. Maar wat leeft er onder jullie? Willen jullie wel gaan rijden? Natuurlijk willen we rijden. Kijk, dat is al precies 5 weken dat we thuis zijn gezet. We hebben geen inkomsten. Niet alleen wij bushouders niet. Kijk, wij krijgen achterstallige compensatie. Het zijn onze gelden, we krijgen het. We hebben daar recht op. We gaan daaruit misschien nog kunnen leven deze dagen. Maar we zitten met de chauffeurs. Die hebben helemaal geen verdiensten. En we kunnen niet zeggen van uit de compensatie kunnen we de chauffeurs wat geven. Want we hebben ook onze dingen te doen. Kijk, bussen moeten onderhouden worden. Wanneer je een compensatie verwacht, als bushouder stel je bijvoorbeeld bepaalde onderhouddingen stel je uit. Nu dat geld is gekomen, je gaat het direct aanpakken. Weet je? Dus voor ons is het ook moeilijk om de chauffeur tegemoet te komen als zodanig. Dus ook voor hun is het lastig. Ze moeten ook gaan verdienen. Dus als ze het gaan uitstellen, dan wil ik hierbij ook vragen van doen jullie alvast ook wat voor de chauffeurs? Ja, natuurlijk ook onze boodschap is compensatie. Het is een deel van je liter, van per liter brandstof wordt vergoed. En dat is het. Maar hadden jullie al oplossingsmodellen hoe jullie wel zouden kunnen rijden in deze periode? We hebben het besproken onderling als collega's, maar ik had dit ding al een keer gezegd, de bus is niet ruim genoeg.
hoeveel mensen ga je vervoeren? We zien er rijden bepaalde bussen. Die zijn in dienst van NVB nu die de verpleegsters en de mensen van justitie vervoeren. We zien ook hoeveel die mensen zitten toch een beetje naast elkaar en noem maar op. Maar is het eerlijk tegenover jullie? Want hebben jullie opgemerkt wie er nu parkeren op de parkeerplaatsen? Nou, wie doet dat ding al? Wie doet dat ding lopen? Die mannen hebben... Wij hebben gezien heel wat kleine busjes die mensen gewoon vervoeren. Ja, we staan vlak hier, je ziet het. Die bussen rijden vol weg. Die mensen nemen maar de risico's, weet je. Bij mij... Is het eerlijk naar jullie toe? Naar ons is het niet eerlijk toe, weet je. Bij mij, ik heb het gevoel alsof Surinamers het nog... risico ervan nog niet echt inzien, weet je. Maar kijk, wij als bushouders, of ja, ik tenminste, ik zeg altijd gezondheid boven alles. Weet je, we willen verdienen, we zitten al 5 weken thuis, maar mijn gezondheid staat bovenop. Al rijdt de chauffeur, ik wil ook niet dat hij ziek wordt of dat deze mensen ziek maakt. Weet je, dus voor mij is het, ik zeg hierbij gezondheid boven alles. Onder alle omstandigheden, als de regering en het COVID-10 alles onder controle heeft, laten we gaan rijden. Maar ze zeggen van bij ze van, dan moeten we thuis blijven. Zou de regering volgens u moeten optreden tegen deze kleine bussen? Ja, er moet opgetreden worden. Je ziet het niet alleen tegen die kleine bussen, toch? Die kleine bussen zijn ook mannen samen moeilijk. De meeste komen aan niet, weet je. Maar hoe zit het daarbij bij bepaalde plekken? Kijk, maar een voorbeeld, ik hoef het niet meer te noemen, Chotelal. Hoe zit het daar? Hoe zit het in Kambi-Mark? Hoe zit het bij... Noem maar op. Weet je, dus je gaat optreden tegen iedereen, laten we één lijn houden. Treed tegen iedereen op. Of je lokt konderen langer dan normaal, of je treedt tegen iedereen op. Weet je, want dat is het probleem. Je ziet dat elke avond heb je hier wat calamiteiten. We gaan die mensen niet kwalijk nemen waar het gebeurt. Ja, de man in Arki, met ik de man kwalijk toe, maar zijn een voorbeeld. Zijn een voorbeeld. De Cuba kent bijvoorbeeld misre bij Moro voorzichtig. Maar hier, voorzichtigheid naar hier. En voorzichtigheid, extra voorzichtigheid, valt ook een beetje weg. Omdat je ziet dat, maar als er visa moest geven voor het beste voorbeeld, voorbeeld, weet je, dan heb je calamiteiten en dan heb je mensen die dat niet meer serieus nemen, weet je. Heer Faisal, de PLO-voorzitter, meneer Mahadeo Singh, die heeft een interview afgestaan en u zegt u bent niet eens met een aantal dingen. Waarmee bent u niet eens? Nou, goeiedag. Wij hebben hier vernomen in het dagblad van donderdag 23 april 2020. Hij heeft een interview afgestaan aan het dagblad. Hij heeft bepaalde punten hier aangehaald. Ik zou daarop willen ingaan. Niet ik, de bushouders hebben dan natuurlijk dat gelezen. Ze hebben het besproken en dan wij als trekkersgroep... wij zijn benaderd om op die punten in te gaan. Dus ik zou zeggen, het eerste punt waarop wij als bushouders ingaan is, hij heeft hier genoemd over de ledenschap van de PLO. Hij heeft vermeld dat vanwege de mondigheid van bepaalde bushouders zijn ze uitgesloten door de PLO om als lid te worden bij hun. Maar ik wil eigenlijk een duidelijkheid daarop zeggen, of verduidelijken. Het gaat eigenlijk, het is zo dat in 2017 de heer Sahadeulal, hij was met de initiatief gekomen om alle bushouders tot leden te maken van de PLO. Hij is er niet in geslaagd om succes daaruit te boeken. Dus ja, en de reden is eigenlijk dat ik nu hier ben, is eigenlijk ook daarvoor. Ik wil de bushouders eigenlijk even ook vermelden van, of de PLO ook even verduidelijken van dat het eigenlijk een fout is geweest of een blunder is geweest van de PLO. Dat vandaag de dag 2 groepen zijn ontstaan. Je hebt namelijk nu de VOSOF en de PLO. Ik heb vernomen van PLO via de interviews van de voorzitter dat er ongeveer 300 leden bij PLO ingeschreven staat. Ik heb van Suraj Sahadeulal ook vernomen dat hij ook iets van 300 zoveel leden in zijn bestand heeft. In werkelijkheid hebben we iets van 900 zoveel leden, laat ik zo zeggen, bushouders, die bijvoorbeeld
ja, je hebt 900 leden, de bushouders, 300 zijn aan de kant van Sagadeulal, 300 aan de kant van PLO. Dus daar is er nog 300 zoveel die zweven. Die zijn niet nergens ingeschreven. Wat about daarmee? Dat wil niet zeggen dat al die 300 bushouders dan mondig zijn, toch? Zij willen ook ergens ingeschreven worden. Dus bij mij gaat het erom van, wij als trekkersgroep willen dit recht trekken. Wij willen eigenlijk ook de voorzitter vragen van, laten we één groep maken zodat iedereen bij elkaar hoort. Dat is het makkelijker om bepaalde zaken te gaan regelen, overeenstemmingen te bereiken, ons bussector te laten bloeien. Dus het is eigenlijk, ik vind het jammer dat er vandaag de dag twee groepen zijn, de FOSOF en de PLO. De ene scheldt de andere uit, de andere. Dus die dingen hoeven niet te gebeuren. Wij als initiatiefnemersgroep hebben zodanig een eenheid gevormd bij de bushouders. Laten we dit positief gebruiken en tot één groep maken. Die jongens willen ook leden worden of lid worden van de PLO. Dus van mijn kant uit, vanuit de bushoudersgroep, wil ik de PLO ook vragen in deze, meneer John Mahadeo Singh, vragen om, laat iedereen lid worden van de PLO. En dan kunnen we samen bundelen en samen strijden voor onze doelen. Dat is het. En de andere punt is eigenlijk waarop wij ook ingaan als bushouders. Hij heeft hier genoemd, ik daag ze uit om gratis te werken voor de overheid en gratis te rijden. Nou, ik zou zeggen, gratis rijden doet niemand, zelfs de NVB niet. Zodra je met je bus op straat gaat, heb je al onkosten. Dus dat ding van gratis kunnen we niet bespreken. Dat valt weg. Het is niet van toepassing. En over gratis werken wil ik zeggen, wij hebben vorig jaar hadden wij van het ministerie vernomen, of wij moesten dan als bushouders bij het ministerie van OWTC onze rekeningnummers geven, zodat de brandstofcompensatiegelden rechtstreeks op onze rekening kon worden gestort. Plotseling horen wij niks daarvan. Waarom niet, weet ik niet. Maar als dat zo was, dat de ministerie rechtstreeks op de rekening van de bushouders over kon maken, dan hadden we die 66.000 die wordt uitbetaald voor de PLO om de betalingen te doen. Dan konden ze dat besparen per elk kwartaal. Dus als je optelt is 4 maal 66.000 in een jaar, dus is heel wat geld. Kon de regering dat ook besparen. Dus daarop wil ik ingaan. En wij als initiatiefnemersgroep hier, wij zijn eigenlijk niet hier om tegen te spreken voor de PLO of de regering of noem maar op. Wij zijn eigenlijk opgekomen om belangen van de bushouders te behartigen. Een beetje doelgericht wat gedaan moet worden en wat niet gedaan, wat in de tijden verzuimd is om te doen, dat even op lijn te brengen. En niks verder. Wij willen eigenlijk onze sector, onze bussector, tot een bloeiende sector brengen. Want vandaag de dag, ja, iedereen weet het, de bussector is helemaal gevallen. Maar we zien dat meneer Mahadeo Singh verder aangeeft dat hij geen reden ziet om op te stappen als voorzitter van de PLO. Wat zeggen jullie hierop? Kijk, wij als bushouders, althans ik zou zeggen van, als een voorzitter, als een bond zijn werk naar behoren doet, goed doet, dan hebben de leden nooit om te zeggen van dat niet goed wordt gedaan. Als alles goed wordt geregeld door de PLO, door meneer John, als alles goed wordt afgehandeld, dan gaan de leden nooit klagen van dit is niet gedaan, dat is niet gedaan, waarom zijn we achter. Dus in deze zeg ik van kijk, wat betreft de brandstofcompensatie, ja, er zijn duidelijk, het is verzuimd om die dingen recht te trekken. Als voorzitter, onze mening als bushouder, als u voorzitter bent van een groep, u ziet de 3 maanden zijn al verstreken, eerste week gaat weg, tweede week gaat weg. Dan moet u als voorzitter de bel trekken aan de regering van hey, wat about de gelden, want 3 maanden is al verstreken, nu zijn we in de 4e maand, betalingen AUB. Maar de PLO heeft dat verzuimd om te doen, waardoor we nu 9 maanden achterstanden hebben. Dus
die dingen zijn mis gaan lopen en ik hoop dat het nu wel goed wordt gedaan door de PLO. Wij als initiatiefnemersgroep, we willen niet aanvechten dat meneer John moet zakken, Nomo moet zakken. Nee, als die man zijn werk goed kan doen, dan mag hij voor ons blijven. Is er geen reden om af te treden en die soort dingen. Wij willen alleen ons werk gedaan hebben, onze doelen bereikt hebben. Dus dat is onze standpunt en onze mening. Ja, maar staan jullie daarbij stil als bushouders dat het geld dat jullie nu zullen ontvangen, dat veel minder waard is dan 9 maanden terug? Ja, sowieso. Kijk, 9 maanden terug was de koers misschien iets op 7, 1 op 7 dollar uitgerekend. Vandaag de dag is het 1 op 15, 1 op 14, 1 op 15. Dus als je goed kijkt, dat geld wat we nu krijgen in ons handen straks, is de helft gedevalueerd. Het heeft geen waarde. Wat wij vroeger 9 maanden terug met dat geld zouden kunnen doen, kunnen we nu niet doen. Want het is maar de helft van het geld. Al die dingen zijn omhoog gegaan, de prijzen zijn omhoog gegaan. Ik ga een voorbeeld noemen van een van de banden, merkbanden, Goldway bijvoorbeeld. Die was eigenlijk de slechtste merk en goedkoopste band. Toen. Die werd toen verkocht iets van 350 SRD. Vandaag de dag kost diezelfde band voor 1100 SRD. Dan kunnen we niet verder gaan, toch? Dat ziet u zelf van de devaluatie. Het kan niet zo zijn dat we gelden moeten krijgen nu van 9 maanden terug en dan kunnen we niks ermee doen. Dus wij als bushouders, ja, we zijn echt gevallen.